We zijn vandaag op een evenement met de titel Let's Go AI. Het is in de CO3 campus hier achter me. En het wordt georganiseerd door Onbegrensd Zeeuws-Vlaanderen. Ja, AI, wat is dat nou? Het betekent Artificial Intelligence. In het Nederlands kunstmatige intelligentie. Maar ja, wat kun je er nou eigenlijk mee en waarom is het zo belangrijk? Dat gaan we vandaag hopelijk uitvinden. Onbegrensd Zeeuws-Vlaanderen is een netwerkorganisatie en wij zetten ons in om onze regio Zeeuws-Vlaanderen te promoten als een unieke regio om te wonen en te werken. Dames en heren, van harte welkom op ons AI-event hier in de mooie CO3-campus van Biobase in Terneuzen. Nou, het doel van het congres is om verschillende netwerken bij elkaar te krijgen. Wij richten ons nu op ondernemers of mensen die werkzaam zijn in het onderwijs of bij de overheid. Om hen van goede informatie te voorzien. We hebben experts uitgenodigd om kennis over te dragen, om mensen aan het werk te zetten. En we vinden het belangrijk dat we zijn een grensregio, dat de professionals in Zeeland en in België elkaar hier kunnen ontmoeten. Dag Gorik, jij praat het event aan elkaar en jij leidde ook de paneldiscussie zojuist. Wat zijn voor jou de belangrijkste conclusies uit die paneldiscussie? Ja, als je in de paneldiscussie goed hoort, dan zijn er wel al bedrijven die hebben al voorsprong genomen op andere bedrijven, zijn ermee aan de slag gegaan. Die hebben de sprong gedurfd, want dat is hetgeen wat echt gezegd werd. Maar als je dan in de zaal kijkt, dan merk je toch nog wel dat heel veel mensen nog niet die sprong gedurfd hebben en achter zijn. Dus ik denk dat dit ook gewoon het enorme belang van zo'n event is om juist te laten zeggen, te laten weten aan de mensen, dit zijn de mogelijkheden, dit is er al. En hier zijn de mensen die ermee aan de slag gaan. Laat je inspireren en kijk wat erin zit voor jou. Want ik denk dat er nog wel wat winst te behalen is. Tony Belpame, professor aan de UGent, maar ook gastprofessor aan de Universiteit van Plymouth, heb ik begrepen. Wat is dat nou, dat AI? Eigenlijk we proberen computers en robots te bouwen die dingen kunnen die wij mensen ook doen. Gewoon taal begrijpen, redeneren, taken uitvoeren. Alles wat wij doen, zouden we heel graag hebben dat een computer dat ook kan. Dat is de korte samenvatting. Oké, nou we hebben begrepen dat jullie afdeling bij de Universiteit Gent wereldkampioen is om een robot een handdoek te laten opvouwen. Maar dat is een hell of a job, heb ik begrepen. Ja, handdoeken vouwen. Voor ons heel eenvoudig. Voor een robot is dat een bijna onmogelijke opdracht. Dat is gek, dat is een paradox. Het is altijd al zo geweest dat wat wij makkelijk vinden, moeilijk is voor een computer. En omgekeerd, wat een robot of een computer heel simpel vindt, daar worstelen wij dan mee. En die handdoekjes plooien, dat is dus een van die uitdagingen. Op je LinkedIn-profiel noem je jezelf grensverlegger, viel mij op. Welke grenzen verleg jij? Eigenlijk is iedereen die bij North Seaport werkt een grensverlegger. We werken zowel in België als in Nederland voor ons prachtige havengebied te optimaliseren. En op die manier verleggen we letterlijk en figuurlijk grenzen. En wat is het voor jou persoonlijk, grensverleggen? Voor mij persoonlijk betekent het dat ik door mijn expertise rond digitale transformatie mee kan werken om ons havengebied nog beter uit te bouwen. Het woord is gevallen, digitale transformatie. Dat is jouw rol, hè, bij North Seaport. Wat moet ik me nou daarbij voorstellen? Want ik zie bij een haven, dan denk ik aan kranen, dan denk ik aan water, aan olie, aan mannen van staal, laat ik het zo maar zeggen. Maar digitaal, hè? Vertel eens. Wel, eigenlijk vandaag de dag, naast beton en staal, is een haven ook al digitaal. Er is heel wat data voorhanden in onze haven en die moet ook goed beheerd worden. Dus. Aan wat voor data moet ik denken? Je kan denken aan bijvoorbeeld data die verzameld wordt met sensoren over de ziltheid van het water. Je kan denken aan informatie die er is rond de schepen die binnenkomen. Heel wat informatie die eigenlijk niet meer in die fysieke wereld zit, maar ook in die digitale wereld. Wat kan AI eigenlijk al heel erg goed?
gemaakt. Alles waar wij dus lange tijd moeten aan spenderen, bijvoorbeeld routes plannen, zoeken, teksten samenvatten, vertalen, dat soort problemen eigenlijk, dat kan AI in seconden oplossen. Wat heel mooi is, dat een beetje opschuift. Vroeger waren het allemaal taken die wij moeilijk vonden, die makkelijk te doen waren met AI. En meer begint dat op te schuiven. Zoals een tekst begrijpen, een liedje maken, een gedichtje schrijven. Dingen die wij redelijk makkelijk vinden, ja, dat kan nu meer en meer ook met AI. Dus de AI wordt meer en meer menselijker. Er is een enorme vooruitgang al geboekt op digitalisering, maar ik denk dat we daar nog veel verder in gaan gaan. En wat daar vooral belangrijk is, dat is niet alleen de rol van Noordseaport als havenbedrijf, maar we doen dat samen. We werken op dit moment aan de uitbouw van een datacommunity. Daarbij gaan we met allerlei partijen, dienstverleners, bedrijven uit de haven heel goed gaan kijken hoe kunnen we door onze data samen te brengen die ketenwerking gaan optimaliseren. Kun je daar een concreet voorbeeld van noemen wat dat dan zou kunnen inhouden? Dus dat zou bijvoorbeeld op termijn kunnen inhouden als we al die spelers veilig en op een goede manier data laten uitwisselen, dat de lichtplaatsplanning veel vlotter verloopt. Dat we alle schakels op de weg vlot aan elkaar kunnen connecteren om ieder schip vlot naar de lichtplaats te begeleiden. En dus dat je meer schepen kunt behandelen of laden en lossen eigenlijk. Inderdaad, meer schepen behandelen, maar ook de doorstroom voor de schepen makkelijker maken, wat dan ook hoe korter ze moeten blijven liggen, hoe sneller ze een andere opdracht kunnen gaan doen. Dus op die manier optimalisatie, efficiëntieverhoging. Wat betekent AI vandaag de dag voor het onderwijs? Goh, ik denk dat het een hele belangrijke factor wordt in het onderwijs. Hè. Toen 2 jaar geleden een leerling mij eigenlijk overviel met ik heb hier een prachtig werk voor Duits gemaakt. Ik dacht, dat komt toch niet uit jouw pen zomaar. En hij toonde mij toen wat hij dan gedaan had. Toen dacht ik, maar ik mag niet achterblijven, want die kinderen, van zodra dat ze iets nieuw zijn er ook veel sneller mee weg. En ik moet een stapje voor blijven. Toen heb ik de beslissing genomen, nou ja goed, ik wil dus een stapje voorblijven op mijn leerlingen. En dat gaat over jou, hè? Ja. Maar hoe denk je dat jouw collega's, hoe zitten die erin? Nou weet je, ik heb mij eigenlijk voorgenomen, ik ga een voorbeeld zijn, ik durf zulke dingen te doen. En ik hoop dan door die voorbeelden ook te tonen aan mijn collega's dat ze ook die stapjes durven zetten. Want ik snap het wel dat het toch ergens een soort angst inboezemt. Wat gebeurt er met die data? Waar worden ze verwerkt? Wat wordt ermee gebeurd? En wat kunnen leerlingen of andere mensen met mijn materiaal gaan doen? Dus ik snap de bezorgdheid. Langs de andere kant zie ik echt wel wat mogelijkheden. Ik wil een concreet voorbeeld noemen. Ik nam nog niet zo lang geleden een klas van 31 leerlingen over en die moesten binnen de week feedback krijgen op hun schrijfvaardigheid. Dat heb ik gedaan samen met AI, met de nadruk op samen met AI. En in no time kregen leerlingen eigenlijk persoonlijke feedback over waar ze nog aan zouden kunnen werken. Dat moest enigszins bijgestuurd worden bij mij, maar toch, op 2 lesuren had iedereen eigenlijk zijn persoonlijk verhaal te pakken en wist van, voor de toets moet ik dat doen. Dus nogmaals, ik schakel mezelf niet uit. Maar er zijn echt wel positieve dingen aan, waardoor dat werd hier ook gezegd, dingen 40% sneller kunnen gebeuren. Zou je kunnen stellen dat die digitalisering, dat zo belangrijk wordt dat als je dat niet goed doet of er niet in voorop loopt zelfs, dat je dan achter gaat lopen als haven en je de concurrentieslag verliest? Ik denk niet alleen als haven, maar als bedrijf tout court vandaag de dag, dat je echt mee moet in die digitalisering. Niet alleen de basis, maar zeker ook die nieuwe technologie gaan omarmen, gaan experimenteren, gaan kijken hoe dat kan bijdragen aan je bedrijfsdoelen. Als je dat niet doet, dan kan jij op termijn niet meer mee. Ook als haven moeten wij nu kijken van wat is de impact van die technologieën op ons gebied, op onze veiligheid en daar acties ondernemen om mee voorloper te zijn of op zijn minst mee te zijn in die technologie. En als je nu kijkt van hoe goed of hoe slecht doen we het op wereldschaal, zeg maar? Op wereldschaal, dat is een uitdagende vraag. Noordseaport is een hele belangrijke haven, niet de grootste haven. Er zijn koplopers op vlak van innovatie en digitalisering waar wij uiteraard naar opkijken. Wat wel heel belangrijk is dat we als Noordseaport een enorme stap aan het zetten zijn en dat ook samen met onze partners willen doen, met onze omgeving, met de bedrijven in de haven. Dus als je AI niet gebruikt, dan doe je jezelf eigenlijk tekort als bedrijf of instelling?
als je geen AI gebruikt, dan loop je achter. Echt AI gebruiken of je loopt achterop. Laatste vraag, zijn er ook bedreigingen van AI? Oh ja, er zijn er heel wat. Er zijn heel veel bedreigingen. Ik ga er maar eentje noemen waar iedereen waarschijnlijk mee in contact komt. Heel vaak wordt op sociale media content gezet die AI gegenereerd is. Leuke foto's, filmpjes, dingen die spannend zijn, een haai die iemand aanvalt. Heel vaak is dat gewoon AI gegenereerd en daar mogen we niet intrappen. Dus ja, dat is een van de gevaren die ik wel spannend vind. Die haai is nog het probleem niet, maar als het gaat over desinformatie bijvoorbeeld voor politieke doeleinden, ja, dan is dat een heel groot gevaar. Ik ben heel tevreden over de opkomst, want het thema dat leeft enorm. Onze deelnemers die kwamen snel binnen. Het programma is volzet. We hebben een heel mooi programma en we hebben ook een flink aantal deelnemers hier in de zaal. Dus voor jou staat een tevreden mens.